Asana weekend. Je strekken en je rekken, want dissie na a decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. EGG, gecertificeerd Dekke Willem Singh. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig, gezegd in je EG-programma. Tapadek. Welkom de ik banyan der laatste barananga chutney sabende of ifinga sukuru etefu a jelebisa inyang. Want ube ap Diwali insernang et lichtjesfeest en een lichtjesfeest dat viert te in Nikeri. Pet de Sanguanga prijs. Pralwagen, boy met tegi, tractor nanga bling bling velle ganga om een soort verlichting geers, een soort Halloween session. Ik kan stel you voor heer Nikeri, light up, Brassaplein, Layanga Fire en a eerste prijs voor a Diwali optocht in Nikeri. Gona per cash trading, a tweede prijs, ja dat gwa Arya de Waker voor van Dremmelen, Polder na Bettina, Westkade of Nikeri. En a derde prijs, gona Team Joti, je weet ze niet nou. Maar dat wordt taki Diwali be light up helemaal dappie. Another pe wang, want in Baghdad en temtak in Baghdad da alama sape me bedoel na in kwata ja kwata na mi foto die de kar Baghdad. Dape stref de man be op wang Diwali optocht met vele mensen op de been e asam be mooi fi bijna be kakir ala de faye na hier birti dan a Diwali e light up a hier presi. Plus was ma bel mi dat Lakshmi was persoonlijk daar mi dat nee nou een mooi jong meisje sa e symboliseer Lakshmi na agado sa e char a faya kong. Decalogisch bekijken. Maar dan terwijl Lakshmi et char afaya kong, dan tot u maar bevinden van nodig voor misdracht en power a heer bedoeling van Diwali. Want na Lili dorp dape, dat zijn bij de kap, klein, juku, feti. Ja, 3 maal vastsanga de stref dape. Pero ama siatra ma lekwa radiator sa verstop ama steek ama door. In la tour serefi, wantra radiator door sticker bij de. Ja, sama ne stick radiator door. Na libis mama stick door. Ama juk. En ook gewoon super juk. Nee, ama juk ama in een buikstreek. Tak na. Ino na boy na sirene babif kon sirene boos nela man babif door atoso in kritieke toestand. En tanga no amasa stick man door na la tour weg dape. Tanga no de mij zoeken man. Decalogisch bekijken. En dan een mini-ster voor ROGB, dat na meneer Steven Reliveld. Amantak de man van vorige regering, saben play speculaas, saben speculair na de gronglek de mij praat pakkie speculaas, de man look boom. Want de man praat wel op beschikking voor pe amas dref accents dref tak maar da hoedang. Want zonder voor aman kaar de man voor per jalo hoer na de ding is op dis na kot odo sessie tok. Amane bedoel you, amane kaar you neng, maar grond da busap tak na ja mij bedoel. Want aman tak, ik ga ze intrekken, ja niet uittrekken, dat zijn kleren wanneer je gaat slapen. Nee, ik ga ze intrekken, aman tak ala den grond die praat samen en gewoon kuku speculaas. Want dat is eigenlijk no aan papier no city plus seling je op stichting likking stichting potting stichting bossing tefkaba ook control stichting trekking want een minister dat gaat allemaal weer intrekken en geven aan die mensen van Wanika dat een minister voor ROGB Bentaki die aman bij de na Wanika voor praat want dus grondbeschikking na 355 grondbeschikking aman prati en aman tak aan ook bijten want bagatak bakrap ala de chimpaki specula sa de man beprati na man tank na mij praat opnieuw. Gezellig gezegd. En Ayuru kon steeds more dichtbij Ayuru voor kiesologie en decalogie. Kiesologie, want binnenkort verkiezing ik kom naar you ook kies de man of de man ook kies you. Maar de man voor CBB, dat na het Centraal Bureau voor Burgerzaken, de man zei zit hier fundament, hier machinekamer, hier timing belt van verkiezing naar de my city. Dus daar, de man de bezig voor meka go vlot, heel vlot, want if iluka sambung, de man tak verkiezing kompe bijna tetap a berpe de man bem cha. Oproepingskaart. Want to Yorka nog een stem, want to Yorka nog een pot vragen naar de grafvoeding, maar de man kies oproepingskaart, dus dat de man tak nog in averkiezen die zie, alle de soort schoonheidsfoutjes dat ompuru. Want if a kandidaat zoals maar no kan go stem omdat de na ID-kaart, usrevieren tak de mij ta moro lati, moro langa oppo, maar bepaalde maar even sap tak ifesi kroiki
bloei die man ting. Wacht die meka sonnak you fesi eventjes. Was en figen fris figen en susanga remolie. They go make a new foto. Hoor rekening nanga desma. Sa o abif luko you ID card toe. Dekke logisch bekijken. En dat want tiener sabente in dienst voor een bandenzaak. We karen want tiener een 18-jarige jongen die sabe roko dape na een soort bandenzaak. Ben kong set wan chucha die nanga wan tumang fu kraba bedrijf ano grap zeide omdat een man op een loba vast van eigenaar takanga man. Toepadrij, driepadrij, eigenaar te man. Je bent een domme jongen en niet gewoon dom. Maar betekent maar dat sande in you ede no fiti futanitins iwan buriki in bakasi. Jere, dus dat man bij vieren zo gekrenkt. Dat man werk niet meer bij taksanga, maar hij voelde zich super dom. Dus dat man tak no, maar bief seta man spoti. Dat man sora man tak no akoni. Dus samen nanga want to crimineri bradiskopu. Dat man Taiwan Margo want tak man set walink aan man regelen wan inside job voor de crimineri. Kon krab de man ja roof appressie. Maar isap die criminelen hebben geen tijd. Ze hebben geen werkdiscipline en ze hebben geen prikklok. Dus baka die ama zeta her winti hara her obia spantak de mam korova presti uit atibron. Want ama fena my kara man domme jongen toch. Dan mo sora man tak man domme jongen. Mo sorry tak mo setengi mek de man roofie. Nou, volgens mij was hij werkelijk een domme jongen. Want atesa man gi de man kolati. Teng misluk. Domme jongen go up les mek ete wan som ama meki. Dus ete wali sama seta sem chucha de man roof. De man baga. Well, dat is lees aluk. Want domme jongen bigge play figure balkon. Sano be gwen do. Dus if you do kasane say, toch een domme jongen. Da, a eigenaars er bevinden voor de dag. P, op aangeven. Juiste moment, timing belt city. Den crimineri bradiskopu. Koina pressie. Roof guanga alasan. Zo. Maar is op dat onderzoek ook contact. Ano inwa agustaat wetang. Dus dat 18-jarige die daardoor is rector. Dat man tegen rector werkelijk dat na een seta hier wint. De man kraba man teki. Omdat man bete man taka man domoro sopo. E une bedoel blokseep. We bedoel agruwa nga say was dagu. Yere. Dus de rector aksa man tak. Maar van you e vier visrefi. Je select you jamasaki eroko. Je select nou een notice of I play a CD of analyse next. Voor of wanneer je boven toren. I fall uit. Dekke logisch bekijken. En sommigen in het verkeer rollen op wieletjes en temtak asan. Dan we bedoel den biggie truck, de 18-wieler en de 10-wieler. No. In een roadblock. Op 9 augustus, dan de man kon kiezen een bronfietsrijder MB, ook man megabyte, want je zei dat ik wil tek want een megabyte uit de perkis aan mijn serie. Dat in een roadblock die de man horen man, dat man op een papier, niet eens een piece tissue aan mijn baby figure visie. No, bronfiets papier aan mijn baby. Next, papierloos, ongepapiriseerd aan mijn baby brom. Dus dat in berekenen de wets die naar de ook of axama dat meneer Rijbo is, en ik bedoel, bescheiden van dat rijwiel een motor. Aman broeia. Nou dat man begin go te keer. En dat is een vastande toch ano in wa agustaat wetang. Dus dat man go te keer en skutu luku tak. Voor de waarom doet hij zo? Dus dat de man fulera ma scan. First de man begin scan man fulera ma luku sande na ma scan. Man tak wakti kom kom bingi tegi. Ma tu perki jay misakana ecstasy. Vaka uno bo an buy one to no. De man tak sang. Bij dat verval dat we de avanceerde zijn. Plus in een vergunning. En nog een prijs afgewerkt naar de aangeven. Wel, de man gooi naar masaka en de meet naar de wiel. Ja, de man meet naar de perki. Dus hij er vast van de man luka man pupil ne ai. De man zit ook naar groot van biggie poika dat wat tak aboy is peace in een verkeer. Dus na die de man teka man lock up naar de perki. Bijna de man bij een gamma toef drink direct like me matikar 157. Uno daga dori deke logisch bekijken. Dan de man zit aan mijn kou wang. Dat de man leg beslag tap amang nanga de heer perki. Jere. Want dan de man zit dat je leert het gewoon niet af. De man nakama boete voor 1000 SRD of te vervangen met 1 maand hechtenis. Dus inschrijven bepaald. Hij paya doesung of afrij of amai hora doesung in de sakada. Maar ta heer moet in zee. Ik ga niet voor een fris lucht. Ze wipe via de 10 ventilatie olo. Contina linga dape. Jere. Dekke logisch bekijken.
De jeugd van vandaag, werkelijk soms de criminelen van morgen. Agerlijk de jongeren tegenwoordig bij de massa negwateko allemaal goleer steekradiator door want de kolop juk sani. Een 10-jarige jongen heeft een leeftijdsgenoot van een maandag in een resort nieuwe grond New York. Ja toch, met een mes gestoken aan een gewoon, dat is nou om een dam. Dus volgens mij de Chimas bij een player zijn voor door het op een niveau voor John Sadik, kan de Guno Burleson of Gerson Band. Maar de wel juk de set toelek Stanley Kempenaar. Maar nee, de majere tak je juku maar na asset aan het juk atrawang. Want Amerikaan tak na awaf dem af tiari be meka dambord. Na trama aksama tak foka mi wan play tapa dambord. Ama tak no wana minanga mas meka dambord du be de bezig en marki den fakkie vasan. Ina bewa je punanga next. Dus dan we no kontek tak joko pus wan schreef ja. Wel na va dambord edere. Na va dambord ede. Wanda ama har wan nefi. Nanga sama wango steka trama doorlek wara di iter meka ama her floop sa snel. Want ama beriken tak ama di iter verstop tak ama steka man door. Maar dan toes massa bij dat be ma greep in update voor pura nefi na ma anu. Maar toch als aan lopen uit de hand. Want dan ma toch kokjes wan gelegenheid voor joka trama steka man door ongevraagd. Wel, na per ontboede eigen gelegenheid. De man babi vrees jaren man go die medische hulp. Maar atrap je man die de zo damgierig. Want kan nou maar play dam zo graag. En af me indruk. Dan moet orga want dam competitie me kan play aan de echte dames. Jere, bakatak bakot en strafu. Dekke logisch bekijken. In Sodom en temtak in Sodom de alles massa pemme bedoel in een resort Flora. Dan een 52-jarige man begon de aangehouden wegens een anti-chikungunya diefstal. Temtak anti-chikungunya diefstal. De begreep boom sami e bedoel. Omdat tapa ook voor Marowijnenstraat naar Flora straat dape. Naar Flora laan dan amas psagoyon wenkri dape en da man berikan tak omu nap camera en zeker van amashi omu ai fini tok ama berikan omu ne shit furu dus omu ai fini like wan sto olo ama berikan omu muse shama scheun of half dus da ma tek fo bus bygone dus volgens mij chikungunya terrorisera man of ama yere tak chikungunya e adres de in Flora dus da ma pli wan anti chikungunya diefstal volgens amang omu no shaman door de splitvormige ogen waarvan amano saptang na sinon ai omu abi dus omu shen precies en dan lukt omu voor kiezen hori arrestering nanga de heer bygone maar dan de man kost dat amandis hij leert het niet af want nou wat trouwenkri aman bego shoppen ba tem tak shoppen me bedoel winkelen zonder te betalen niet met de intentie dat je vergeet maar gewoon dat je niet gaat betalen dus dan aman gewoon nee leren af hij is een recidivist en hij dieft nog steeds. Dekke lookjes bekijken. En dan een goed nieuws die alle de bushouders, taxichauffeurs, naar de truckchauffeurs. Want a olieprijs, a pomprijs, zakken op zijn laagst. Ja, misschien van mij pompa, folie maar dat a kokosland bij stel op voetbal en een spantank. Want sinds 2011 na Novos a olie zakken kom bakata 4,25 liter. Want Amerika tak a fat prijs voor een bari ruwe olie. Abe de toen barki US dollar. We nu asaka kona 81,95. Dus nodig na sweet van olie. Volgens mij tramang abif jaka wagi pot schuin. En pot diep zo olie in a dop. Dlai en pot spang. Dekke logisch bekijken. En de atorif Patrick en temtak Patrick da ano a Patrick sa deskotu e hendera maar regelmatig nee nou een trap Patrick me bedoel na meneer Patrick kent zijn huis maar soms kent hij zijn huis niet want dat tordis bekodoro tak Gregory soort Gregory me bedoel Gregory sa tak er is nu even geen rust in het land want dat gerleki binnen de geliederen voor a groen partij dat gerlek de mij kon groenlijk hulk want nou een afdelingsvergadering dat bijna sambe lopen uit de hand maar meneer Patrick kent zijn huis, Taki. Dat hij kent zijn huis, want er was een vergadering en een voorzitter Gregory rust in het land. Betekent dat if you want behoud rust in het land, zorg ervoor dat je door een vergadering. Maar die meneer Patrick
kent zijn huis, door in zijn huis, voetakanga des maar van het huis, dan plotseling mocht hij het woord niet voeren. Hij was onwoordig daar. Dus alleen hij moest luisteren naar die woorden. Hij mocht zelf geen woorden praten. Dat die des maar van afdelingsbestuur, want voor de afdelingsbestuur ben dat de actietak, maar dat verder waarom mag Patrick niet praten dan? Laat Patrick praten als Patrick Suisse, als hij weet te praten. Laat hij ons uitleggen wat hij deed aan die standvaste tafel. Want hij is op tak na sanda chara heet jugu toch. Sanda chara heet jugu. Want dan meneer Richard Scheiters, Richard Sleters, vindt dat hij, you know, kan op een vrouw i trouw. Ja, want als hij kon geven zo'n politieke nanu, een politieke uitloperij, een politiek overspel, dat is dat weer een binnen- en buitenvrouw. Dat meneer Richard Scheiters, Richard Sleters, zatak, you know, kan spend more thing dan je buitenvrouw, lijkt dan je getrouwde vrouw. Dekke logisch bekijken, volgens het drakenakkoord. Want dan sang meneer Gregory Rusland leg uit, dat de mo plieg hoor en wederhoor, dan dat de mo sukuf ak arkasan ala tusi, fukom begreep, precies sa epsa. Maar voor nou, de man begint Patrick kent zijn huis om zijn huis te kennen en om achter geen enkele andere politieke tafel te gaan zitten. Want Patrick kent zijn huis taki, die adoren, want alles maar een woord about authority taka mangos dona asot staan vast de tafra dat heeft NDP die de mij praat den beschikkingen. Had hij het niet door? Want vrouw tak, want boeriki schreef, besap tak ai, ino kangos dona pe. Maar ja, want boeriki de kleuren blind, dus kan de wis apart vragen bij dat pe. A boeriki no bosha kleuren. Dan met de man tak niet kent zijn huis aan een boeriki, dus hij had niet daar mogen zitten. Dat is dus mataki. En dan usaptak voetbal beetje een heer opschudding. Want toe surdati sabe play SNL be abaragona a team voor Brunswijk. Dan Romeo Bravo original gangster in a politiek is op wambegwa notch wambegwa intermungo tapu. Manure de koere dak MP brigade lock de op de snode de mij pompa volle magi de man dat in de cel mek de mij ja MP brigade sroto de zijde. Maar dat Brunsi a original gangster in a politiek. Bravo ja amataki. Gekuf kafiseert, want amatak de man kuf ama ede. Want tap amoro hei politiek niveau, arkisa bronsitaki, tap amoro hei politiek niveau, atordis bentai ABC kapotikba, dat sana probleem fu MP kies de man sroto. Stop, handrem, park, luister, zie, kijk, hoor en begrijp. FIFA, dem tak FIFA mine, bedoel een rangdistrictenbond of LSB. FIFA met taken baka. FIFA a wereldorganisatie voor voetbal. De man tak politiek aan a voetbal na igo samen. De ne bor mok sa lesipe want to politieke pieces. Nang want to voetbal pieces. En mit nanga a voetbalspel a Ginomoto. Nee. FIFA no one enkele inmenging in politiek nanga voetbal. Want als en din FIFA smeri. De man smeri want dat tien zo politiek deni. Da akondrat elupa agevaart tak de man schors you. Moto uit ayer competitie voor FIFA tak de man ne bemoei moro nanga you kondre. Dekke logisch bekijken. En de agers lek de man bevrijden en legt voor adewali want den crimineri bradi skopu be aan rovers nanga overvallerseizoen. Na wang erko-bedrijf aan de Edward Brumastraat de man rispangides ma fulukuvades ma oxeltang haar gongides snel stik hem op gwanga 1500 SRD tek persoonlijke spullen nanga telefoon van vrouw in atas wasan bede sabe a batterij en bentrel ma uno sap ete saneng we de man gwanga dat toe den crimineri bradiskopu ne tek verlof want in ap chin periodisi de man bewaire next 2 Fransen, een vrouw van 33 en de man van 38. Lid tapa ook of Waldijk straat dat pepedek sabolo buses tales nanga hoeksok Hoek dokter zoveel monstraat. Dem want to crimineri bradi skopu. Onder bedreiging voor een schroevendraaier. Dat met een schroeven in een body like een monteur. Gwanga 500 SRD voor de toeristen die te voet dem alongo via drampi. Zwart over brostraat. Dus dan want ik de man om denkt dat na inwa agustaat weer tang. Maar stop. Want die in een resort nieuwe grond in New York. Dat was 17-jarige en 14-jarige. Go take one joyride. Ja, we taking a
ride. Nou een joyride de teki. Guanga awagi voor de stiefpa. Dus terwijl stiefpa ko op bezoek bij mama. Dan mina sap soort onbewaakt moment kong. Fatu bigis makande bezig. En dan merk dat awagi gwe waar is ze bezig. Wel, dan plotseling. Dus je dat awagi no de. En de toetieners no de. Moeder doet aangifte naar school. Dat de chingwang awagi. Maar bagara den draiko en de potawagi. Dat de longwe. Want kan dat bij de wire letter griffon. Kan de no boman gwa scora tradi. Maar dat mano wens voor uw aangifte. Want die auto is terecht. Wel disi. Ben de adekkeloog. Afgestudeerd van dekkelogisch faculteit. Teken cool in een weekend. Tap adek en no doe gek. Want disi. Ben dat dekkeloog. P. Tap adek.